Telkens als ik in het provinciehuis kom, het verwondert mij telkens opnieuw en er zijn heel veel geweldige plekken om te zitten of om gewoon even rond te kijken. Ja, dat maakt oprecht van dat gebouw een gebouw waar Sweco trots op mag zijn. De provincie Antwerpen is altijd wel een duurzaam bestuur geweest. Dat was op het moment dat ik hier begon te werken al zo. Wij zijn ook zelf als volledige organisatie klimaatneutraal op dit moment. Dus het is dan logisch als uw gebouw een icoon is van uw organisatie, dat dat dan ook op zich klimaatneutraal is. Dit is een van de grootste Belgische gebouwen, denk ik, die fossielvrij energie opwekt met geothermie. In het geval van verwarming gaat een warmtepomp eigenlijk het water dat we met een bepaalde temperatuur uit de bodem halen, gaan opwaarderen naar een hoge temperatuur. En in de zomer gaan we gewoon de koude uit de bodem door het gebouw sturen om het gebouw dan eigenlijk te gaan koelen. Dus dat gebeurt op een heel efficiënte manier. Ideale manier om een ruimte te verwarmen of te koelen is eigenlijk door straling. Dus hier hebben wij gekozen voor betonkernactivering, waarbij dat we eigenlijk het beton, de massa van het gebouw eigenlijk gaan verwarmen en koelen op temperaturen die heel dicht bij de ruimtetemperatuur liggen, waardoor je eigenlijk niet merkt dat er iets aan het verwarmen is of dat er iets aan het koelen is. De grootste stap vooruit op vlak van comfort blijft natuurlijk het thermisch comfort. Je zit zeer goed afgeschermd van de buitenelementen. Plus het zogenaamde betonkernactiveringssysteem is een enorm aangename manier van verwarmen. Het is de meest aangename manier die ik in mijn carrière al tegengekomen ben. Ja, het provinciehuis is natuurlijk een opvallende verschijning, met enerzijds die driehoekige ramen en anderzijds de zwenking die in het gebouw geïntegreerd is. Dat zijn ideeën die tijdens dat ontwerpproces gekomen zijn samen met de architect. Waarbij dat die driehoekige ramen natuurlijk een esthetisch belangrijk en bepalende factor zijn in het gebouw. Het zijn er bijna 700 in dit gebouw. Maar tegelijkertijd brengen die ook een heel grote meerwaarde naar duurzaamheid. Want wat willen wij als ingenieur? Een gebouw dat energetisch sterk is en dat we ook comfortabel kunnen verwarmen en koelen. Al die verschillende studies en samenwerking en dialoog met de verschillende partijen hebben er onder andere bij geleid dat we ook een innovatiecredit bij BRIAM hebben kunnen losweken door de combinatie, of de slimme combinatie van al de technologieën die we hebben toegepast. Dan voornamelijk geothermie, warmtepomp, betonkernactivering en uiteindelijk het hele energetische plaatje. Op opzichte van het voorgaande gebouw dat het echt wel voor zowel de buurt als voor Antwerpen als stad in zijn volledigheid een grote stap vooruit is.